Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. 31 januari weer de allerlaatste wedstrijd van de Leeuwarters. Daarna was het winter, Kening winter voel in. En daardoor was er meer dan 2 weken net spelen. Maar nu mij de Leeuwarters weer een thuiswedstrijd in Top Os. Daarvoor, voor de laatste training, wie er eerst nog een eerbetoon aan clubicoon Hampie Bakker. Hij kwam verleden weekend te versterren en maakte een laatste ereronde door het stadion. Daarna ging de blik op de wedstrijd tegen Top Os. Een wedstrijd waarin Nick Dodeman zijn basisdebuut maatje zil. Hij kwam oor van FC Volendam in de winterstop en hij zil voor het eerst spelen tegen Top Os. Ja, ik denk dat Top Os inderdaad altijd heel lastig is. Ze zullen waarschijnlijk ook weer gaan inzakken. En dan proberen ze eruit te komen op de counter waarschijnlijk. Dus moeten wij gewoon zorgen dat we te veel de bal hebben, dat we ze onder druk houden en dan een paar kansen creëren en snel die bal erin schieten. Dat werkt altijd wel. Top Os, juist Nick Dodeman een basisplak. Dat zou verleden weekend in Jong Ajax nog net. No Wol. Waarom No Wol? Ja, toen weer hij 2 dagen binnen. En toen wisten we net precies hoe we spelen wonen. Of ja, weten we hoe we spelen, maar dat komt wel heel correct. Nou ja, daar hebben we nu oorlijke bijna 2 weken voor. En nu is het, hij gaat op een gegeven moment toch spelen. En ik moet zeggen, Sinjo Antonia die komt ook echt weer om. Die had ik even een moeilijke periode gehad. Maar die is ook weer genieten. Nou ja, dan haast echt de Joost Boetens. Ja, dan mag er een broek van mij. En dan gaat Mikey Breij die doet uitstekend die ken ik weer waarom net middenveld. En de wedstrijden die zullen haar in een rap tempo opvolgen. Eerst in Top Os, dan vreed uit naar Jong Ajax en dan man je alweer uit naar Jong FC Utrecht. 3 wedstrijden in zo'n dagen. Hoe zal trainer Henk de Jong dat oplossen? Ja, we hebben een paar keer Alves en Alves spelen. Dus we hebben in de belasting heel goed omtocht hoe we dat voordeel kunnen krijgen om die 3 wedstrijden in die zo'n dagen te spelen. Een speler die er net bij wezen zult in Top Os is Mitchell Paulussen. Hij rekke blessure op de laatste training. De training wie haast onder eind. En doe die hij onderuit. Een hamstringblessure zal ik het. En als we de trainer Henk de Jong Leeuwen maaien, lijkt hij wel even uit de roulage. Ja, het weer eigenlijk al een momentje wat gebeurt weer. Hè? Martijn heel fluiten en krijg een verstapt er een bord. Maar misschien de field nog wat glad dat er een wat verstapt en het liep wat een blessure aan het bovenbeen. Even een afwachtje. Dus ik geef een goede passen. En dit is de opstelling van Cambuur, maar Dodeman dus in de basis. En voor de rest zocht trainer Henk de Jong geen aanleiding om verroring zo te brengen. En uiteraard begint Cambuur met Siki van de onval. Dit is de vrije trap van Robin Molen. Het net al te best verwerken in de defensie van Top Os. Geen opwikt worden door Jamie Jacobs. Die krijgt de bal hier bij Kelvin McIntosh. Maar die vindt in de kwarthoek de voeten van Bo Geens. Dat is de keeper van Top Os. De keeper redt dus prima. De onval wie ik prima. En wat de vrijheid wie er daar voor de centrale verdediger van Cambuur. Maar ja, hij krijgt de bal net in de goal. De linkervoet van de keeper van Top Os. Die stiert succes in het paard. Top Os parkeerde net de bus bij Cambuur. Wat misschien wel verwachten we hier, maar de Brabanders die wonen wel onvallen. En dit is zo'n onval. Die komt van de rechterkant. Komt van de voeten van Reemans. Die kunnen we omlezen op de inrennende Olivier Rommens. En daar is een dubbele redding van de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Hier is het de keeper die het zijn ploeg redt. Ja, dat is balen zelfs voor Rommens. Maar wat een geweldige redding weer dit in 2 keer van de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Die hier de bal lekker in de hand had en blied is met die redding. Nog een keer Sjen, want hier is Reemans. Die leidt die bal naar dat Schouten er net omkomt. Waarom? Rechterhoorn, linkervoet. 2 keer een redding van de keeper van Cambuur. En die zorgt ervoor dat de Leeuwarters net op F te staan komen. En dan ben je wel wasgehouden en ik zei het al, Top Os woe in principe wel voetballen. Je gaat de bal naar voren en met Cambuur ingrijpen op het middenveld. Dat wordt, die in de bal komt bij Molen, die leidt die bal naar de rechterkant. En dan kan de voorzet komen op Jamie Jacobs. En die krijgt hier een tikje. Een tikje, ja, het is net heel hut van Leon Kaak. En die is dan ook des duivels op de scheidsrechter dat hier een penalty en een gele kaart van Jong wordt. Het vingertje komt omheen. Maar hij weet dat hij de strijd verlen had, want de scheidsrechter zal dit op basis van protesten nooit voor omdraaien. Ik vind dat Leon Kaak een beetje een punt had, want ja, deze voorzet die komt bij Jamie Jacobs, die liet hem een beetje van een voet als stuiterie en dan is er uiteraard contact met Kaak en Jacobs.
Nou ja, hoe dan ook. Het is een penalty en Cambuur krijgt een geweldige kans om op vastsprong te komen. Net zien steende de lulkes van alles wat Top-Os is. In de GDK dus. En dan is het Muren. En die mag je dan oorlezen van een halve meter. Ja, dat gaat meestal wel goed. En dat gaat nou weer goed. En zo komt Cambuur op vastsprong in de 26e minuut van de wedstrijd. En dat is altijd lekker voor zelfs. Keeper zit er trouwens dichtbij, hè, Boogheens. Maar die bal hangt al en dus is er een vastsprong van Cambuur. Dit keer de onvalversiekje op de rechterkant. Kan die bal voorbracht worden? Ja, mooie beweging daar op de ronde van de 16 meter. Combinatie ongeën. En dan is er weer de keeper van Cambuur op die prachtige combinatie die het opzet waard en afrond waard terug Robert Muren. Maar er dus net ingeet. Het bloot 1-0 voor de Ljouters. In dit kopbalsie. Dat is een kopbalsie van McIntosh. Wordt echt net promoveerd dat doelpunt. Nee, die keeper van Top-Os, Boogheens, die zie het lekker in de partij. En die zorgt ervoor dat het nog maar 1-0 is voor Cambuur. Dan ben we onbelonen in de tweede helft. En gaat de bal roen achterin bij Top-Os. Geens die knalt de bal naar voren toe. En dan kan hij oppikt worden daar. Aan de linkerkant bij Isaac Calon. Calon gaat de combinatie daarom met Muren. Krijgt de bal waarom. En het schot is van Calon. En op een nij is daar een prima redding van die Top-Os keeper. Het rijnt dat het eerst zit in het Cambuurstadion. Maar het bloot 1-0. Hier is Jarcinho Antonia. Die vervangt Dodeman. En hier is Giovanni Korte. Die Isaac Calon vervangen komt. En zo komt er 2 nieuwe vleugelspelers in het veld. En dat is dan ook maar weer de kracht van Cambuur. Dan heb je er 2 super spelers uit. En die kun je samen vervangen terug. Met 2 superspelers. En zorg eens wat hier gebeurt. Want die gaat Korte ervan terug. En die loopt hem werkelijk magnifiek over de keeper van Top-Os heen. Een heerlijk doelpunt van Giovanni Korte. Een geweldig begin van het seizoen mooi maken. Toen we het in de versukkeling rekken. Op de bank te lonen kwam. En nu is hij als invaller toch uitermate belangrijk voor de Ljouters. Want dit is zelfs een heerlijk doelpunt. De paas is van Robin Molen. Het oppikken net in buitenspelpositie is van Korte. En die houdt het oersjocht. Die zucht de keeper komen. En hij lopt hem er werkelijk fraai oerhinnen. 2-0 voor Cambuur. En dan weet je het. Die punten die komen Jout net uit. Die bleven in het Cambuurstadion. Die ben van Cambuur. Komt er nog meer? Ja, er komt nog iets. We zitten hier in de dying seconds van de wedstrijd. Als het paasje op Robert Muren komt. Nou ja, hij komt er op Muren, maar dat wordt matig verdedigen. Dan is het Muren die de kop erbij houdt. Dit is helemaal een prachtige lop. Robert Muren die het oerzicht echt behoudt. Die zucht die keeper echt heel fier van de goal zit. En dan loopt hij hem werkelijk fantastisch oerhinnen. En zo krijgt de oorwinning van Cambuur nog echt staaltje. Dit is gewoon matige verdediging van Top-Os. Maar het trotzetten van Muren is geweldig. En het oerzicht is briljant. Robert Muren, hij scoort zijn 23e voor Cambuur. En Cambuur wint met 3-0 van Top-Os. De eerste helft heel goed op een delgo. Beide kanten op. De tweede helft ging wat ouderwets, maar hadden ze net volle kansen nog. En hadden wij wat dikke kansen natuurlijk. Maar ik vond het een leuke wedstrijd om naar te zien. Terwijl ik net over alles tevreden ben. Maar ik denk dat dat het belangrijkste is. In de eerste helft, nog voordat je hem op 1-0 kwam, dat wie die kans van Top-Os bij die goal, waar Sonny Stevens een ogrieselijke reflex had tot 2 keer ta. Telde ze hem op voor Top-Os? Ja, die telde ik wel, ja. Ik denk nog maar wat erachteraan. En dat is wel lastig als je een Top-Os, want dan kan ze ook de bus parkeren en dat kan ze heel goed. Maar dit weer een geweldig moment voor Sonny Stevens. Een geweldige keeper. Een geweldig meisje, maar een geweldige keeper. Dat stiert er even bij de steenmat. Hartstikke goed. Voor mij is dit gewoon, net als het maken van een heel mooi doelpunt. Dit is een dubbele redding op vrij korte afstand. Is voor mij een heerlijk gevoel. En dit is de stand. Cambuur onkop met 56 punten uit 23 wedstrijden. De Graafschap is de nummer 2, 53, maar dan uit 24. Almere City, lidpunten lezen, is nou de nummer 3, met 50 uit 23. Let ek op runner-up NAC Breda. En FC Den Bosch is met 13 punten uit 23 wedstrijden de nummer 1. Cambuur pakt 3 punten tegen Top-Os en gaat verder. De trein dendert terug op naar Amsterdam onkomende vreed. Wij binnen sneuwen met een naar Cambuurjournaal. En dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.